Ben ik weer op kantoor. Kantoorje. Nou, ik haal heel wat skrunnen dat sasje trouwens. Nog heel veel omheen. Even zien. Wat een kakwieke. Zaken smiet zijn tas op het oorjocht, skopt de bal in de hoeken en ploft daarna met jas en al onder de hoek. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, ik zit hier in mijn best wel luxe kantoorke. Ik ben hier nou de tweede dag. Ik ben hier wat aan het typen, want ja, zat ik al van de week zei, ik beziek je een boek te schrijven. Is best heel lastig. Ik vind het heel leuk om te doen, maar er komt heel veel bij Sjen en er staan heel veel dingen te denken. En het is iets nice voor mij. Het is wat oors als een versje schrijven, als een toneelstukje schrijven. Wat ik al heel vaak denk. Dit is toch echt wel orenkoek. Ik vind het wel heel mooi, maar ik merkte gewoon dat ik er thuis net echt onttakken. Dan ga je snel dan even een oerke of 2 oerkes. En of je zit er krek lekker in en dan ben je bij weer thuis. En ja, dan ben je helemaal uit die flow, zeg maar. Dus ja, ik zei eigenlijk, mat ik gewoon even een paar dagjes op mezelf om echt even in die flow te komen. Nou, en ik zal je vertellen, het gaat echt werken. Ik ben juster, ik ben toonsjonde ben ik hier heen. Ga ik nog even wat eten, maar Jelke en de Ben gaan naar de pizzeria geweest hier. Want ik ben in Jennewoud, dat heb ik net verteld, ik ben in Jennewoud. En gaan we even wat eten. Toen had ik je slipt en de oren mannes. Nou ja, dan wil je wekker. Hoe je net de ben in de klinten, dan geen ontbijtjes, geen tas en kleren, weidje. Ben ik eigenlijk redelijk gauw moas begonnen, een bakje koffie zetten en planga's los. Tussen de middag ga ik even een mooie kuier maken, want ja, je maakt de kop nou nog wel even leeg hoor. Dus wil je helemaal duizelig en raar en dan krijg je van jouw kant eigen dat soort dingen. Dus toen maak ik even een mooi blok curry in Jennewoud. Nou, het is hier gewoon prachtig. En toen ben je weg van het tikkend schreeuwen geweest. Nou, ik ga zo'n fjouwer hartstikke zo goed als kleer. Dus ik ben best wel tevreden. En nou, van de morgen ben ik al die fjouwer hoofdstukken nog even weer terug. Dus het is net zo dat ik nou verder niet ben maar schreeuwen. Maar echt, die fjouwer hartstukken die ik schreeuwen, ga echt weer even terug en checken. En nog wat verrooien, wat aanpassen, wat eruit halen. Nou jongens, en dat is echt een behoorlijke klus. Want wat schreeuwen is toch oors. En als de letter weer checkst, dan denk je, dit moet toch even zo, of dit klopt net. Of ik ga 2 keer een beetje hetzelfde zijn. En ja, dat. Dus ik ga nu weer de hele morgen de waan geweest. En ik wil nu eigenlijk correct even de voetjes trekken. Dus ik ga de schoentjes ondien. De vuilnis met nog even aan de kant. En ja, ik zou je eerst misschien nog een nacht blijven. Maar ik zeg je hem heel eerlijk wezen. Ik viel gewoon, ik mat aan even verder hoe ik mis mijn bandje. Zo wat en mijn man. Dus ik scroll je hoed nog even lekker verder. En dan van een middag aan zijn weer lekker naar hoers. En dan ga ik in ieder geval een beetje ben ik in de flow en ga ik een begin. Want ja, anders kwam ik er echt net in. En dat is nou wel aardig geslagen. Dus ja. Eerst even lekker naar boet, want het is nou droeg. En wie hield het niet waar, jongens. Het ging vannacht ik maar al hier in de camper alleen nog. En dan die Rijn en hagels en wien. En ik denk, oh, wat ga ik hier echt bedaan, jongens. Nou ja, dat. Maar het is nou even mooi, maar het Sintje komt terug. Dus ja, ik denk, ik krijg even een blokje om, een beentje even strekken. Vuilnis even voort. En dan aan nog even een mijn frisse moedertje on. Maar ja, het is heel lekker om even op jezelf te wezen. Maar het is echt wel weer gek. Ik ben dat natuurlijk totaal niet wet. Ik ben altijd thuis bij de band. En sowieso jongens wel of bij het eten. Dus het is wel gek. We gaan juist ook even video bellen. Dat helpt echt net echt waar. Dan mis ik ze nog meer. Maar ik denk dat is ook wel een goed teken. Het zou ik net best wezen. Ik nog steeds van, oh, dit is lekker. Dit wil ik altijd wel. Dat zou ik net goed wezen. Dus, maar het is wel lekker in de zin van dat je echt even wat dwang kan. Want ja, zoals ik zei, thuis is er altijd wel oren ding. Wask of die in komt deel. Of je doet dit of dat. Er is altijd wel. En hier hoe je niks, mat je niks. En kun je echt focussen. Dat is wel heel lekker. Dus ja. Ik denk wel dat ik dit wel eens vaker even dwang. En ook met zo'n soort ding dwaan. Dan kun je echt even in je creatieve brein de roemte, ja, zeg maar. Dus dat is wel fijn. Ik ga even te kuieren. Via het te abonneren en te liken. En ik neem je goed bij mij. Nou ja, nou je alleen nog bent, ga ik net zo volle vuilnis, jongens. Hè? Dat is wel grappig. Het scheelt me heel erg bij toen we maar de bijen, maar de camper weer. Nou, maak je me zo'n shit, hoe mooi plakje had ik hier. Ik sting er trouwens heel alleen nog. Toen ik hier toen was in de kamer, toen stien er nog 2 campers. Maar ik ben nou echt moederziel alleen. Moederziel, Jerryman. Ja, dus dat is wel even gek. Maar ja, dan ga ik hier last van oren campingbewoners. Dus wat je me zegt, hier dat ziet er hartstikke netjes uit. Ik zal eerst even om een containerzietje. Nou, en daar is de camper.
En dan als ik hier door dit paadje ga, dan ben ik al bij het water. Dus dat is wel echt heel lekker. Nou, nou zo maar die zinnen zo. Heerlijk. En nou, als het bos is hier natuurlijk ook nog het natuurgebied in. Maar ja, dan hier ik de Rijnlees nu maar mat, want het gaat wel wat mal. Dus het is nog al je klets. Dus ik kies nu voor hem even lekker over de haven te rennen. Nou ja, en normaliter leidt dus de boord van Heid en Mem hier. Helaas is hij dus even naar de makker. Nou ja, het simmerseizoen is ik voorbij, dus het is nou net zo'n ramp. Maar ja, als je dat ook wel lekker was, dan ben je echt, lees je echt in het water en bij het water. Want misschien wat voor uitzicht die haar. Hoe staat hier mij de boord voor? Dat is heel lijst. Kun je gewoon lekker lezen en dan is het al mooi. Nou, en hoe druk had het hier simmers altijd is, zo lekker rest. Dus dat gaat echt wel zo voor hier. Dus dat is wel mooi. Ik plof krijgt even deel. Nou, wat ik al zei, het simmerseizoen is voorbij, dus alle restaurantspullen zijn eigenlijk zo goed als sluiten. Maar gelukkig kun je bij de supermarkt heel gezellig zitten. Dus ik ga eerst tussen een beetje even daar een bakje koffie halen. Lekker latte macchiato en een croissantje. Dan ben je toch correct even eruit. Ze is wel heel wat opsluiten constant in zijn camper. Maar gelukkig wie dat nog hier. Dus daar ga ik eerst er even leuk zitten en even kletsen. Dus dat weer wel lekker. Want ja, ik merk wel, als je zo wat te bent, dan ga ik net hier op te praten. Zeg maar, hè. Is echt wel eens goed, maar is echt wel heel gek. Dus ja, praat ik maar uit je. Nou, ik ben toch net de eerste camper. Daar zit ik nog 2 campers. Maar ik zei dat ik mijn plakje wel iets smoeker vind. Dit is echt op een parkeerplak, maar ik ben net de eerste. Nou jongens, als ik zat ik nou de lezen mij gewoon hier. Dan hier direct nog heel mooi door de natuur in. Ik direct nog heel mooi echt door de weilanden en de boskuieren. Maar dat maakt samen net. Dan ga ik voor het weer te chatten. Dus doen we dat nog een keer. Hey lama's, alpaca's, wat ben het? Maar het is hier echt prachtig, maar wat doe je? Nou, alles bij de hand. Het straalt je nou wel echt rustig. En vooral in verschil maar in vergelijking met simmers. Want dan is het al je toerisme. Nou ja, nou ben ik hier eigenlijk veel mijn soort van gewoon even een lekker alleen nog en je meesken. Dus dat is wel lekker. En daar ben ik alweer, jongens. Even een blokje kuieren. Even frisse noorshellje. En dan zit ik nog even planga's zit ik me even zetten. Eigenlijk wil ik nog wel even 1 hoofdstuk schreeuwen. Maar misschien dat het slaagt. En dan, ja, dan pak ik het spul mooi in. En dan ga ik weer naar mijn wensjes en mijn mandje. Daar heb ik wel heel veel zin in. Maar ik moet er nooit nog even van nemen. Het is een keer nog even. Ja, dan gaan we. Nou, ben ik weer op kantoor. Kantoorje. Ik weet het ook het al zijn, volgens mij wel, maar ik zou eerst een prentenboek maken, maar het wordt nou wat ja, tussen een leesboek en een prentenboek in. Dus mij wat meer tekst, dan heb ik wat meer de vrijheid om wat te schreeuwen. Dus ja, ik toch misschien ken je mijn liedstickje, dat ken nog al even verhoren jongens, hè, mijn liedstickje voorlezen. Om een beetje een idee ha. Even wat een leuk stukje, maar ik nog niet verklappen toe. Zeker bij het begin, dat is misschien beter. En wat de rest dan mama dan maar lezen in het boek zelf. Even share. Even naar het begin daar. Nou, ik haal heel wat skrunnig dat Sasje trouwens. Ik moet heel vier omheen. Even. Wat een kakwieke. Zaken smiet zijn tas op het onjocht, skopt de bal in de hoeken en ploft daarna met jas en al nog gewoon op de bank. Wie het maar al vers, manje. Dan wie deze wieken maar om. Nou, maakt het nou samen? Mem stiert op van haar stoel bij de keukentafel en rent naar Zaken toe. Ja, samen maat dat. Zaken slag lult de jerms om. Is er wat bad op squallen? Mem gaat naast Zaken zitten en slacht haar hand op Zaken heen. Alles misleerd en neer wol. De hele week al net. Zoals ik al zei, het is gewoon een kakwieke. Nou, rustig blijven. Mem zal wat te drinken van die helje. En dan beginnen we even van veraf aan met vertellen wat er nou krijgt al je net slacht van de week. Goed?
Nou ja, en dan vertelt zaken wat er al je bad is en hoe en wat. En uiteindelijk gaat er op avontuur met Rudolf Jan. Dus ja jongens, het belooft een heel bijzonder verhaal te worden. Ik zal even onder typen. Wish me luck. Ja jongens, ik pak de brul in. Ik zal de laatste dingetjes even opruimen. En dan ga ik weer op naar Broeksterwaard. Naar mijn mandje en mijn bandjes. Misschien dat ik nog krijg even wat mij pikken kan van zaken zien voetbalwedstrijd. Dat zou ik wel heel leuk vinden. Dus ja, plangas. A few moments later. Het is nou net bepaald echt lekker waar. Een grote bui. Maar ik zal zien dat ik nog krijg even de laatste kwartiertje van zaken wedstrijd zinken. Dus ik ben blij dat ik deze jas mij nog maak. Ze ben nog dwaande en het is droog. Hey. Nu heb je goal zelf. Goed. Trok in zaken. Goed zo, jongen. Er komt zaken. Oei, ja, maar Sjaki. En we binnen weer thuis. Zaken die hadden 6 fjouwen verlend. Het was wel een hele mooi pad. En ja, ik vond het wel heel leuk dat ik nog krijg even een shinkoor. Ik ga me ook thuis even douchen. Want ja, ik hier 2 dagen derde douche wel een beetje wasken. Maar ik vind het wel lekker om even weer lekker onder de douche. Wie er wel een douchehak, maar ik denk, ik hield Lien Hol even wel lekker in zijn eigen douche. Dus lekker doucht, heerlijk. En ik ben Joet de waskman, dus ik zal even de was doen. Ik ga nog wat wasken de camper. Het laatste spul in de camper nog even aan kant. En dan ga ik maar de voetjes omheen. Dus het weer een heel enerverend weekend. Dagen. Het wie wordt hier lekker even. Kom je echt even in de flow van het schreeuwen. Maar ik vind het wel heel heerlijk om nou weer thuis te werken. Ik ben voort weer met mijn taak. Nou jongens, even wasje. Leuk. Hey, ik zou zeggen, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via net de chillen te downloaden voor die tablet of telefoon. En mij het vlog. Hey hoi.